Joet om 12 uur is NL Alert testen. Door een controlebericht kunnen mensen nagaan dat ze haar mobiele telefoon goed insteld hebben van neetsignalen. NL Alert is het nieuwe waarschuwingssysteem dat de maandelijkse sirenes vervangen moet. De vraag is of de dekking van dit systeem in Friesland overal wel goed is. Er is begonnen met de inrichting van de Grutte Goud tentoonstelling in het Fries Museum in Ljouwert. Belangrijke terpvindsten zijn te zien, liekens de goudskot van Dronriep, de fibula van Wienaam en de skot van Viewert. De tentoonstelling gaat door rijkdom en macht van de Friezen in de middeleeuwen. Het gaat stadig gewoon beter met de bouw. Naar cijfers van het CBS is de omzet in de bouwsector in het eerste kwartaal maar 5% groeit, vooral bij lietsere bedrijven. In juni wordt extra drukte verwachten, omdat per 1 juli weer een heger btw-tarief gelde op bouwpersoneel. Het is deze week de Frieske Voorleesweek. Het voorlezen bad op pjutterboatters plakken, bennedijverbluwen en bij gastouders. Er wordt ik voorlezen in streektalen van Friesland, als het Hielpers, het Stellingwerfs en het Bilds. Staat er gewoon meer bewolking, joen buien en het wordt 11 graden. Mooi reinig waar, 17 graden en een hudde zuidwestenwind krijgt 6 ont 8.